een draagbare laptopstand. Zo eenvoudig, maar ingenieus is een product dat 6 Limburgse studenten hebben bedacht in het kader van het vak SBP. Dat staat voor Small Business Project. Nu, wat is het doel van SBP? Wel, daarmee willen wij het ondernemerschap gaan stimuleren en eigenlijk onze studenten leren wat ondernemen is. We moesten eerst en vooral voor het SBP-project tot een nieuw product komen, iets wat niet op de markt was. En op een bepaalde dag waren we hier bezig op onze laptops en toen liep een van de laptops vast. We zagen toen in de cafetaria dat iemand op een kaft aan het werken was, maar dat is natuurlijk niet optimaal voor de warmteafvoer van een laptop. Toen kwam we ertoe om een portabele laptopstand te maken die heel gemakkelijk in en uit elkaar gaat, maar die ook nog eens gemakkelijk kan meenemen. Maar die biedt dan wel de voordelen van warmteafvoer en ergonomischer gebruik dan andere laptopstands natuurlijk. Zij gaan zelf een product gaan ontwerpen, zelf iets gaan creëren. Ze gaan startkapitaal zoeken. Ze gaan effectief produceren, een businessplan schrijven. Ze gaan ook een commercieel plan maken en een boekhouding bijhouden. Dat zijn inderdaad de leuke dingen van deze richting, want wij zijn heel veel bezig met elektronica ICT. En het is heel leuk dat je ook met andere aspecten van het bedrijfsleven wordt geconfronteerd, omdat wij gaan nu niet alleen de elektronica kant zien, maar ook effectief zien hoe dat je effectief een bedrijf opstart en zo. Dit is trouwens ook wel cool. Nu, dit jaar hebben we een groepje van onze SBP-studenten die in de top 10 zit van de finale van de beste Vlaamse SBP's. En dat is nu maandag 6 mei, mogen zij tegen 9 andere SBP-projecten gaan strijden. En met deze studenten zijn we aan het einde van deze aflevering van Meid in Limburg TV. Heel graag tot volgende week. Meid in Limburg TV, het economische magazine op TV Limburg. Elke donderdag na het nieuws.